Ik ben dus kunstschilder van beroep. Dat is denk ik wel heel duidelijk, zei je te zien. En dat is eigenlijk altijd mijn grote passie. Ik wist het hele leven eigenlijk al, het kunstschilderen. De grote liefde van mij waren eigenlijk de oude klassieke auto's. En ik denk het is toch wel een mooi onderwerp om die ik te schilderen in al zijn facetten. Wat een prachtige werkomjouwing, Hajo. Ja, dat is geweldig, hè? Dit is een hele fijne werkomjouwing om hier in deze oude tjerken, gereformeerde tjerken, hier werkzaam te wezen. Hajo, ik wat mooi uit de orde. Ja, zeker. Ik ben heel protte met de oude. Mijn langsnij vroeger is eigenlijk altijd heel groot geweest. Al als band. Wil graag waarom in het tijd. En ik ben begonnen als kunstenaar in Burgwerd op Himmet. En daar heb ik eigenlijk, ik leef als 100 jaar te bek. Alles heb ik daar ik ouderwets. En dat zit er nog steeds bij me in. Die leefde van de oude dingen. En de romantiek, dat trok ik, van het oude. Martin heeft natuurlijk zijn werk als schilder en ik als hobby heb ik dan de muziek. Nou, ik zei, ik neem muziek maar. Nou ja, hij gratis muziek, hè? Het live muziek erbij. En wat een heerlijke ronde is dit. Ja, hele mooie ronde heeft meer het cirkel, want een hele mooie akoestiek zit er nog in. Hè, dat klinkt nog heel mooi. We hebben wat kleding gelezen, maar we hebben net een beetje gediend. Maar het is eigenlijk meer, het klinkt heel mooi nog, de akoestiek. En een mooie ronde, dus het is heerlijke muziek te maken. Ja. Nou, dan zal ik even gewoon in wat warm. Hier hebben ik besloten, vrij radicaal, om ik nog een stapje verder te gaan. Net alleen maar ween in het houden. Wat heb je bedacht? Nou, wij hebben bedacht eigenlijk dat van het gas al. Het is eigenlijk een moderne transitie die we eigenlijk doen, maar het gas die prijzen stegen zo verschrikkelijk hut. Ja, dat is heel duur, dus we moeten gewoon wat oors. Het moet oors. En hoe kun je dat dan oors doen? Dan kun je natuurlijk een warmtepomp nemen of dingen op dak of zo'n soort dingen. Maar daar hielden wij beide niks voor. De zonnepanelen staan net op dit prachtige oude pand. En zo'n de warmtepomp liep me net een goed idee. Ik zei je niet, ik weet wat oors, wie en waarom. Wie weer kolon stoken. En had hij de oude petroleumstijl verlacht. Ja, dus dan zie je we eten op petroleumstijl. Het gaat eigenlijk heel goed. Het wordt iets langer, maar op zich, het eten is echt lekkerder. Het gaat wat langzamer. Hè? Dus je moet meer smaak en bloot meer besteden. Ja. Nou, de warmte is ook heerlijk van een kolenkachel en een houtkachel te doen. Dat is heerlijk. Dus op zich heel de fijn. warme tekken haast die om je heen te slaan. Zo veel zo'n oude kachel. Het nadeel ervan, of een nadeel, maar je hebt er gewoon meer werk van. De jeskelaan moet op tijd liggen, hij moet omgestekt worden met hout. Je bent er volle meer met wanden, maar het voordeel daar is van, vinden wij, je bent er bewust met wanden. Je bent bewust met je verwarming aanleggen. Ja. Het is niet meer even een knap komt. Ja. Nee, je bent er bewust met wanden. Ja. Ja, de tijd die het mij persoonlijk te rap. En de veroordeelde dingen veroordeel al eens een hut. En dat vind ik zo spietig. En net altijd ten goede. Martin had dat meer als mij, die naar Verliezen. Hij heeft mij ook een beetje ondersteunen daarin. Dan hebben we oude auto's. En dat vind ik wel erg leuk. En dus daar toeren we wel soort in en zo. Dat vind ik wel heel leuk om te doen. En oude kleren hebben we vaak gewoon, met hoedjes op. En dat spreekt me helemaal, maar echt een oude tijd. Waarom? Het geeft mij krijg wat te vier. Nou, ik zelf persoonlijk heb eigenlijk een hele bot maar de 18e eeuw eigenlijk. Eigenlijk maar de pruikentijd. Dat wie eigenlijk zo bij iets. En ik trouw. Ik helemaal in die stijl, in de pruikentijd. Daar heb ik echt een hele soort mee. Maar die mij krijg een beetje te vier. Die tijd, die mij een beetje te vier. Vind ik wel mooi, want dat best vier tijd als mij dan. Hè? Ja, maar wij hebben het inrichten en wij leven een beetje zo. Eigenlijk als rond 1900. Ja, een 19e eeuw, 1900. Ja. Die periode.
altijd nog koe. Zoen je hem dan waarom wel in de tijd? Nou, ietsje. Nou ja, op zich best wel. Dus alle dingen hebben heel wat van u te bezitten. Is dat wat? Ja, zeker. Zeker. Zonder, op zich wel waarom wel in de tijd. Alleen het is vanzelf wel vroeger het wie prachtig, maar dan wie ik andere dingen vanzelf. En ik heb zoiets van, het zou zo mooi wezen als je de plussen van nu combineren kunnen met de plussen van toen. Volgens mij wie het dan al je perfect west in deze wereld. Hè? De mooie dingen meenemen naar deze tijd. En de goede dingen van deze tijd ik wil broeken. Maar nevens mij hij hem dat ik wel een beetje dien. Ja, dat hebben we wel dingen, hè. Maar is petroleumstijl, etensieren, is kolenkachel, is houtkachel. Echt, ja, de oude dingen, de broeken. En de wetterput weer in ere hersteld, de wetterbroeken we weer. Dus op zich, ja. Eigenlijk het enige wat we doen, en dat hebben we ons hele leven zo'n beetje al dient, is hartvolgen. Ja. Wat wij leuk vinden, wat wij mooi vinden, Ja. dat doen we gewoon. Dat doen we, ja. Dus ik ried de meesten gewoon, volg je hem hard.